Nou, dat klopt. Het cruiseseizoen is weer geopend. Bij Landers Ciobolobbo hebben we op jaarbasis zo'n 250.000, 300.000 cruisegasten die langskomen. En de opening van het seizoen vieren we altijd. En dat vieren we altijd gezamenlijk met eigenlijk al onze partners. Die het mogelijk maken dat zoveel aantallen cruisegasten bij Landers Ciobolobbo komen. En voor wat betreft vorige seizoen zei je dat 2019 was goed. Maar de laatste jaren is beter dan 2019. En iedereen klonk van een beetje verbaasd te kijken. Ja, dat klopt. We hebben natuurlijk de pandemic gehad, zeg maar. Nou, dat heeft natuurlijk ons allemaal heel erg geraakt. Geen cruises hier. Ook geen mensen bij Landers Ciobolobbo vanuit de cruises. 2019 was juist een heel goed jaar, maar 2020 was natuurlijk helemaal niks. 2021, vorig jaar, hebben we best wel een herstel gezien, zeg maar, van zo'n 60%. En we zien nu zeg maar, dat we weer teruggaan naar het niveau van 2019. Dus daar zijn we heel blij mee. Super. Het Landers Ciobolobbo is ook een stakeholder in, laat maar zeggen, de toeristensector. We horen de laatste jaren, er komt een tekort voor tour operators, taxichauffeurs, mensen die in de hotels werken. Wat denkt u daarover? Nou ja, dat is een hele goede vraag. We zien natuurlijk al langer zeg maar, dat de hele hospitality sector, toerisme sector, dat het nu pas eigenlijk de aandacht krijgt die het zou moeten verdienen. Die achterstand die je zeg maar, al die jaren opgelopen hebt, die vang je niet in één keer op. Dus ik ben wel heel blij om te zien dat er een heleboel organisaties zijn die juist proberen om in ieder geval zeg maar, die open plekken die we hebben te vullen, juist met mensen van Curaçao. Dat er omscholingstrajecten gestart zijn, dat nu ook zeg maar, in het basisonderwijs toerisme een plekje krijgt. Dus dat voor de toekomst, dat zal niet morgen zijn, maar voor de toekomst geeft het in ieder geval wel zeg maar, de juiste richting aan waar we naartoe moeten met z'n allen. Esa mujer la quiero tanto, esa mujer la quiero tanto, es hermosa, es un encanto, es hermosa, es un encanto, enamorado, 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 enamorado de ti. Atácala que ya cae, atácala que ya cae, atácala que ya cae, atácala. Morena ven, ven donde mí, morena ven, ven donde mí, morena ven, ven donde mí, morena ven, ven donde mí. Baila de morenita, orange. Blauw, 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 blauw. Chabala, chabala. Como menea esa cinturita, como menea esa cinturita.